Hey, het is ik. Ik zit hier vandaag voor part 3 van de 100 Baby Challenge. En ik zou jullie willen zeggen, ik heb een upgrade, maar ik weet niet echt als het een upgrade is. Ik was met mijn mama in de mediamarkt en ik wou heel impulsief een game headset kopen, omdat dat zo cool lijkt in sim-video's. En dus, ja, had ik deze mee, maar dus die werkte niet goed. Ik hoorde het lawaai amper. Dus wat heeft de mediamarkt gedaan? Ik wou die terugbrengen en in plaats van dat terug te nemen, hebben ze gewoon ervoor gezorgd dat we nog meer geld uithaven. En dus hebben we nog een kabel moeten kopen. Dus ja, omdat ik het zonde vind voor hem niet te gebruiken, ga ik het toch maar een keer proberen. Dus je gaat zien, als de video shit is door dat ding, laat het mij weten. En dan, ja, part 3, we gaan er gewoon direct aan beginnen. Veel heb ik niet te vertellen. Ah ja, wordt het de kerstman of wordt het de gast waarvan ik zijn naam nog altijd niet weet? Dat gaan we nu te weten komen. We'll see. Ik ga niks forceren, we zien wel. Ik ben ondertussen een half uur verder, want ineens werkte niks van mijn shit nog door dat ding. Het zou ook kunnen dat ik veel luider praat, want ja, mijn oren zitten hier heel geïsoleerd, dus ik hoor niks. Mijn mama zegt dat ik echt roep als ik dat ding aan heb, dus ja, oké. Sorry als ik roep. Moest er een kans zijn dat je de Sims niet hoort, I'm sorry. Gaat mij nog altijd horen en tegen de volgende keer fix ik het. I'ma just throw this shit away en dan speel ik weer met mijn oortjes. Kijk in haar schoon appartement, er babytjes. We zijn ondertussen met 4 kinders en we zijn nog niet terug zwanger. Dus we een keuze tussen de kerstman en die andere dude. Abir Kumar? Ik weet het niet, ik weet zijn naam echt niet meer. Goedemorgen Karin, je mocht weer een hoertje zijn. Op wie gaan we eerst kruiden? We gaan even zien in onze telefoonlijst wie dat er het meest groen en roze is een balkje heeft staan en dat wordt de gelukkige gast. Oké, ik heb jullie laten stemmen wie dat er de nieuwe vader wordt. En iedereen koos, of course, voor de kerstman. Dus ja, dat zou wel leuk zijn moesten we dat kunnen doen natuurlijk. Bon, terwijl dat ons Karintje gaat pissen, gaan we er hier een keer kijken hoe dat is met meneerke de kerstman. En natuurlijk beginnen we deze aflevering weer met buren die lawaai aan het maken zijn. Dus we gaan ook alweer een keer op onze deuren gaan kloppen. Waarom kan ik er niet op kloppen? What is going on? Er zijn hier 3 baby's aan het blijten en er ligt hier 1 dood op de... Wow, oké, nee, fuck it. We gaan de kerstman niet bellen, we gaan hier eerst een keer de moeder uithangen. Iedereen die blijft, moet tetten krijgen. Wat een dramatische aflevering is me dat, zeg. Het is te lawaai om te slapen. Moet jongens toch? En dan gaan we weer een keer op de deur aan bus, nee? Gaat mij zeggen dat ik dat niet kan doen, of wat? Onze kleinste baby's slapen al. Hé, maar ben hier goed bezig, hè, man. Ik hoor een deur open gaan. Ah ja, het is de klein. Die gaan naar zijn baden. Allee, dat is goed. Juist, we hebben hier ook een jongetje. Koen, what's up? Ah nee, hier, Koen. Ze is Koen aan het wiegen. En die andere is nu ook aan het blij. Kijk, kern een pamper verschoond en zij had alweer gesketen. Ja, blijf maar blij. We gaan eerst Colette in bad doen. Doe het een beetje door. Allee, weet wel, het is niet dat je nog 100 baby's moet maken of zo. Oké, dat is goed. Laat ze slapen. Doe haar morgen in bad. Zorg eerst dat die andere blij te kussen ermelot. Iedereen slaapt! Iedereen slaapt! Oh nee, ze is wakker, ze is wakker. Niet blijten. Osje tam. Ja, het is zuster nu ook wakker gemaakt. Allee, kom, we gaan de stinkies in bad doen. Maar laat anders nog een skaten. Karet is razend. Voilà, kijk, Karetje is gewassen. En nu gaan we Coletje ook in bad doen. Ik weet het, ze zijn moe, maar uw kinderen hebben voorrang. Karin, wees niet zo egoïstisch, oké? Het niet te klagen. Het 4 kinderen, het een dik had, het dikke tetten, het dikke lippen. Je zit knap, oké? Ze is nooit content. En nu gaat het andere kind in bed. Amai, het is hier zo rustig. Ten huis is Kardashian. Ik ben zo content. Nee, de kleine ukkies zijn ook weer... Maar die is nu moe. Oh. Nee, we gaan niemand in bed leggen. We gaan eerst eten. Het honger, ik wil niet dat de kinderbescherming jullie komen halen. Ja, ze heeft de stutten toch gezet, maar ze moet een baby daar ook zetten, nee? Zij even stil, popjes. Had ze beter dat hij mullen krijgen. Och, jere gotte. Kijk nog, Karetje. 6 uur op de grond in slaap gevallen. Meisje toch. Kijk, en die gaat dan zeggen dat mijn kinderen stinken, terwijl dat in de fucking vuilbak zitten. Tweede is aan het worstelen met de vuilbak. I don't know, I don't care. Kijk hoe flink dat meisje er stutjes aan het eten is. Allee, zet Karet ook in die kakstoel. Is dat weer al honger? Moet dat zoveel eten? Zit daar eten op de rotte? Oh, nee, kut kind. En dat ga je zeggen dat je honger hebt, hè? Dat ga je zeggen dat je honger hebt. Kom, leg de 2 peuters in bed en hou je dan met de baby's bezig. Dat is toch zot dat dat door haar kleren gaat, hè? Dus, de overbuur, dat heel tijd voor lawaai overlast zorgt, in de vuilbak zit te grabbel en
Oké, ja, nee, en Jacqueline ook. Nee, kom. Met geen vent nodig. Nee, ik was mij aan het boos maken over de een en de ander is daar ook. Nee, kom. Oké, ja, die gaan dus in hun bedje kruipen. Ja, iedereen gaat slapen. Oké, we zijn weer op dat punt. Dat is goed. Wat is het probleem? Het luier is vies. Nee, doe dat maar eerst. Van, kan je er geen zin voor weer heel nog blij te luisteren. Hou. En mag moeder nu eindelijk slapen? Dank u. Koen slaapt ook. Oké, iedereen slaapt. Je weer is een broek geskeet. Mooi jongens toch? Koen, dat niet te doen. Dat hebben we niet nodig. We gaan alvast 2 nieuwe peuterbedjes kopen. Hier is er nog veel plaats. Dus stel ik voor dat we dat hier zetten. Die piespot kunnen we hier wel zetten. En dan kunnen er weer een hele hoop kinders bij. Voilà, zeg. Kunt er nog allemaal. Plezant, hè? Zo kan iedereen in een bedje liggen. Ze zijn in koor aan blaten. Ik weet dat je moet piesten, maar je kinderen zijn ook aan hun broek gepiest. Dus gaat er pampers verversen. En mijn andere 2 kindjes zijn nog altijd aan het slapen. Dat zijn zo'n lieve meisjes. Oh, ze slapen. Halleluja, dank u wel. Nee, sorry, maar jullie zijn echt een joke. Jullie zijn echt een joke. En ik kan gewoon niet meer op de deur kloppen. Ik bedoel, ben ik geband of zo, omdat ik altijd ruzie maak? Ja, tuurlijk dat ze wakker zijn. Voilà, die 2 kunnen al eten. Ça va. Ze stinken ook. Oh my god, zo'n vuile familie. Oh, ik sta mij dood. Oké, de baby's slapen. De andere 2 zijn aan het eten. We zijn aan het douchen. De wc is gekuist. Nu gaan we de kakstoelen kuisen. Mijn heren, dat blijft gewoon. De die staat hier met een vuile pamper. De die liggen daar in het eigen stront. En we zijn nog altijd niet zwanger. Wat? Hey, kalm, hé, karette. Hé, là-bas. Foei, over slechte dag preken. Maar het is hier nu weer een groen. En mijn jongens, en ze doen ze er anders dan skit. Ik zou ze beter de skit-dashens doen in plaats van de scar-dashens. Oké, ik heb nu even vlug een fragmentje beluisterd van de video. Ik roep te hard en ten tweede hoort mijn Sims precies 3 keer met echo. Dus tegen de volgende aflevering ga ik proberen zien hoe ik dat kan fixen. Ik heb daarnet al een half uur zitten sukkel. Mijn oprechte excuses. Het is misschien een minder goede aflevering. Misschien vanaf de volgende keer gooi ik die weg. En gebruik gewoon terug mijn oortjes zoals voordien. Ik was goed. Waarom moet ik veranderen? Repareren? Ik heb op niks geklikt, maar onze baby gaat vragen als Karin het gaat repareren. Terwijl dat zij het kapot heeft gemaakt. Deze bitch. Ze is heel boos. En weet je niet of zo, hè? Doe nu je kindje in bad. Of zet u op de stoel en kijk naar buiten, naar het onweer. Johnny, hier moet je melon. Met u... Oh my god. Uw kinders zijn zo ambetant, like iets. En hij gaat mij nog een beetje sturen voor ik weet zelfs niet eens meer voor wat. Zwijg. Maar aan de muur behang met babycertificaat. Zoveel lagen we er maken, zeg. Allee, het is hier ook weer een hank. Ah, yes. We kunnen al een keer huizen maken. En de postbode is daar ook. Gaan we hem eigenlijk ook nog doen of wat is het? Hé, maar dat weer begint mij ook wel tegen te steken. Het is putje zomer. Het is ik weet niet hoe waar, maar kijk hoe dat aan het regenen is. Zet er een yoghurt weer op de grond te smeten? Ja, maar dan moet je niet zeggen dat je honger hebt. Ah ja, en we gaan een beetje naar je thuis gaan. Ja, zie niet dat ik druk bezig ben of zo. Ah ja, pus nog een keer in je broek. Ja, ah ja, juist, want het andere wiegje heb je al water gegeven. Maar dat wiegje nog niet. Dus pis maar tegen alle tweede wiegjes. Ga nu in bad. Wie pees je dat je zit? Douchen, dat ga je doen. Maar dan peest als ze nog een beetje in bad mag. Heb toch geen tit voor. Als je daar nu yoghurt op heet, flink meisje. Allee, kom, je stinkt, gaat in de douche. Ah, Karet heeft honger, oké. En de baby's zijn er. Oké, kom. Vandaag is de dag. We gaan onze kinders eten geven. We gaan onze baby's ouder laten worden. En we gaan er nog maken. Wat pees je daarvan? Kipnuggets? Kipnuggets! Oh, wat dat gaan ze graag eten. Ik ben er direct content van, zeg. Hier, een goedkope magnetron. Nee. Blijf maar buiten. Je moet niet binnenkomen. Zet maar aan. Fuck die luier. Je gaat gewoon een jaar ouder worden. Met een vieze pamper. Als straf. Voor aan te blijven. Ah ja, weet je wat? Val dan dus nog een keer in slaap. Dat is lang geleden. Ja, zoek maar goed plaatsje uit. Ja, valasse. Hupla. Goed zo. Allee, als je daarmee klaar bent, mag je kinderen ouder laten worden. Dat ook vandaag gebleid verlost zijn. Van kan het echt geen seconde meer langer aan. Wat zit dan nu nog in te blijten? Maar allee! I'm so fucking tired of this bullshit. Ja, we gaan ouder worden. Eindelijk, Aljen, blijft de koers minder. Wie is er online? Mama! Mama heeft pauze op haar werk. We gaan mama vlug bellen. Hallo? Hey, mamatje. Ja. Ik heb een kort vraagje. Kun jij 2 getallen zeggen tussen 1 en 8? 2 en 6. 2 en 6. Oké, dank u wel. Oké, mama heeft voor 2 en 6 gekozen. Dus 2 is engelachtig, Cassandra is engelachtig. Voilà. Dat is goed, dat is iets positiefs. Oh, ze is kapot cute. Ik ga haar niet veranderen. Oh, ze is echt mooi. Oh my god, zoveel baby's. Ja,
Koen wordt ouder. Oké, en nummertje 6 was het volgende. Kieskeurig. Oh nee. Kleine herrieshoppers die graag huilen problemen veroorzaken, drijfbuien hebben. Mama, waarom? Mama? Bij vissenpui. Oh, maar het is ook zo'n cutie. Oh, maar het ziet er echt een kutkind uit. Oké, die wiegjes mogen ook weg, dan hebben we weer een beetje geld. Oké, Koen staat door het wiegje. Kom, we gaan hem verlossen van zijn lijden. Voilà, weer €300 extra. We gaan dan nog een keer geld beginnen verdienen ook, maar we gaan eerst met de kerstman naar bed. Ja, oké, dat is gewoon een screenshot. Kijk naar iedereen's vieze toten. We nemen gewoon foto's van everyone's depressed face. Iedereen is gewoon kapot verdrietig. Kijk gewoon naar al die gezichten. We zouden echt een keer een weekendje Centerparks moeten boeken of zo. En wie gaat weer stinken? Karet moet eten, dat is het belangrijkste. Eet uw nuggets en pas op dat uw zuster niet meer wegloopt. Nee, Koen, nee. Koen, godverdamme. Je hebt dat nu hier gezet. Allee, Karet, gaat dat nu opeten? Ja, Koen, blijf maar. Oh, de kerstman. Sorry, ik wil echt met u naar de bar gaan, maar het is niet het moment. Je moet wel zeker naar hier komen. Kijk, uw buren zijn wel aan het poepen, maar hij niet. Ga je ze nu nog eten geven of wat is het? Oh my god. Voilà. En nog een stuten. Allee, heeft dat ook aan een van... Ja, zet dat op tafel en moet dat maar één pa. Wat is het die gaan doen? Oh, madame is een keer op stap gegaan. Voilà, het pophuis is weer kapot. Ze gaan nu weer al vis lopen. Het is een keer iets anders, hè, zo'n aflevering. Heel tijd boos zijn en roepen. De kindjes zijn moe. Weet je wat? Kijk, we gaan ze allemaal in het bedje laten kruipen. Oh ja, ze is een keer al wandelen naar de kamerhoezalen. Voilà, ze gaan al naar bed. Ze liggen allemaal te slapen. Dus dat wil zeggen dat wij de kerstman nu gaan bellen. Hoe voelen we ons? Amusement nodig. En wel, meisje, het komt eraan. Oei, het is 3 uur 's nachts. Ik denk niet dat de kerstman nu gaat komen. Slaap maar eerst een beetje. Ja, oké. Ja, maar sst, moet niet te lui roepen. Ze biedt maakt je kinders waar. Hou, ga gaan pissen. We gaan een keer brunch serveren. Dan kan iedereen... Pannenkoek! Ja, we gaan pannenkoek! Ja, we gaan pannenkoek maken! Iedereen eet dat wel graag. Ik hoop dat zij dat van kunnen eten, anders zit ik hier met al die pannenkoeken. Ah, oké, die kan dat zelf pakken. Top. Wat zelfstandige kinders heb ik. Oké, zo gaan we dat spel spelen. En we voelen ons goed, met gewoon plezier nodig. Dus we gaan de kerstman bellen. Oké, vandaag is de dag. We worden zwanger. Kerstman en... Amai, die andere gast staat hier niet eens tussen. Dus het wordt de kerstman. Hij heeft nog altijd een zonnecrème op zijn neus en een leuke hoedje. Oh, pannenkoeken. Zie een keer hoe blij dat iedereen maakt. Kijk naar Koen. Koen! Niet spelen met pannenkoeken, hè. Ga gewoon elke dag pannenkoeken maken. Iedereen moet maar gewoon een pannenkoek pakken. Zo simpel is het. Ja, je komt langs. Ha, dank u. Hey, het niveau. Oh, dat is lang geleden nog sociaal contact hebben gehad, hè, met een man. Ja, oké. Verliefd gesprekje en we zijn blij. Ik denk dat we hier geen doekjes moeten omwinnen. Ik denk dat we er een condoom kunnen op. Oké. Nee, juist niet. We moeten zwanger worden. Yes. Oké, kom. Het is tijd. Nu moet je toch wel kunnen, hè? Ja. Een kindje proberen maken met Clement. Oh my god, we gaan met de kerstman naar bed. Proficiat aan iedereen die hem juist heeft. Ja, voilà, oké. Dat is gebeurd. Zwangerschapstest doen. Yes! Oh, we zijn weer al zwanger. Yes! Oh, dat is een leuke screenshot. Dat wordt ook nog een thumbnail. Ik ga zo haar zetten met dat, en dan al de depressed baby's daarbij. De kerstman hebben we bij deze niet meer nodig, behalve voor cadeautjes. Maar ik denk dat hij dat zelf ook al weet, van je zal aan het weggaan, zo te zien. Voor de verandering staat Jasmine de post te lezen. Weet je wat, we gaan gewoon een keer al onze kinderen in bad steken. Zijn dat nu wel verdiend? Ben content, ben zwanger, Clément, je mag weggaan. Dat is zo'n stinknest. Iedereen loopt hier onder het hardste stinken. Ze heeft honger, dus we gaan nog een pannenkoek eten voor... Oké, ja, fuck it, ze zijn al bedorven. Massa, kan je juist in bad dan gaan nu weer een skaten laten? Kuszak. Dat zijn er al 2, nu is het een Cassandra. Ik weet niet wat nodig is, maar we gaan toch gewoon doen dat we er vanaf zijn. Oké, het zijn er hier een paar moe. Hij mocht gaan slapen. Koen is ook moe, dus Koen mag ook slapen. Steekt uw laatste kind in bad. Voilà, zo is iedereen in bad geweest. Poppenhuis is weer al kapot. Oh nee, Clément, sorry. We zijn zwanger van u. We hebben u niet meer nodig. Sorry. Ah, weet je wat, maar gewoon macaroni maken. Gezinsportie, dat is maar voor 4 mensen. Oh ja, dan is er één dat geen eten krijgt. Fuck dat. Kinders, staat eten op tafel, hè. Dat moet ik eens zeggen. Voilà, het is hier al één dat slim is. Allee, en nu kun je douchen. Er is eten voor iedereen. Vieze nasmaak door slecht gemaakt eten. Ja, hij heeft het wel gemaakt, hè. Jongens, leert dan beter koken. Begin niet, hè. Maar hij kutkind. Oh my god, kleine rode sla maar weer een beetje blijten omdat het aan het regenen is. Kom, uw moeder is zwanger, laat haar slapen. Koen, er is macaroni. We zijn redelijk rustig en Colette is juist een keer alleen op wandel geweest, waarom niet? Maar Jasmine, er staat de post te lezen. Hey kindjes, ik ga jullie trainen. Ga een keer ruzie gaan maken tegen die mevrouw. Dat gaat leuk worden. Kom, praat met haar.
Kom. Maak ruzie. Ah, hier, madame, ga binnenkomen. Oh ja, dat mag. En niet omdat mijn kinderen zeggen dat je moet binnenkomen, dat je moet binnenkomen. Meest stom kalf. Oh ja, kom, anders zit mijn computer zitten. Omdat je zelf te keer zit voor een computer te kopen. Meer keuzes. Gemeen. Slaan? Ja! Kom, sla daar. Alsjeblieft, sla daar. Jasmine Dirk, ik snap dat je zelf kinders wilt, maar je hebt dan een vent voor. Je wilt er geen met mij maken, dus maakte hij er met hem, oké? Allee, kom. Ja, ze gaat daar slaan. Kijk, hè. Nooch. Ja, Newt. Kom. Hier, we maken er gewoon onze aardsvijand van. Maar zo nog een keer slaan. Bon, nee, ik ga het hierbij laten. Het was een beetje anders dan anders. In feite niet. Ik heb weer al zitten roep met mijn kinderen waren aan blij. Maar kijk, we zijn alweer een stap verder. Ze zijn nu allemaal peuters. Met de kerstman nieuwe kindjes gemaakt. Ik zeg kindjes, omdat ik sowieso weet, het zal weer een tweeling zijn. Ik hoop het zal niet zo is dat ik eigenlijk echt teleurgesteld zijn. Wat denken jullie eigenlijk? Nu kunnen jullie daarvoor stemmen. Zal het een tweeling zijn, een drieling of een eenling? Of één kind. Oké. Bon. Daarop kunnen jullie stemmen. Ik heb gevraagd voor mannetjes te maken voor in deze aflevering. Het is niet gelukt. Het was te druk. Dus we gaan dat houden voor de volgende aflevering. Dus moest je dat nog niet gedaan hebben, mag je zeker ook een mannetje maken. We hebben er al veel gedaan. Daar gaan we ons dus mee bezighouden. De volgende aflevering. Dat gaat super leuk worden. Wil je uw sim in mijn video's zien? Maak een leuk mannetje. Geef hem een leuk achtergrondverhaal. Upload hem in de galerij. En gebruik de hashtag Bobasen. En als het niet lukt, pakt hij het ik of zo. Weet ik veel. Iets dat ik bij mij ken. Laat het mij weten wat dat je gebruikt hebt. Dat ik hem terugvind. Part 3. Het was tot nu toe de lastigste. Ook al heb ik niet zoveel gedaan. Deze part. Maar jullie zien. Het is niet zo voor de hand liggen. Het is niet zo makkelijk of dat lijkt. Zonder cheats is het ook gewoon zo moeilijk. Dus het is echt heel lastig. Maar ik heb alweer een deel overleefd. En er komen er nog superveel. We doen het gewoon totdat we 100 baby's hebben. Ik ga gewoon niet stoppen. Dus ja, dat was het dan. Mijn linkjes staan hieronder. Tot ik er weer zie. Met of zonder 4 blijvende baby's. Doei!